Dat is toch geen doen, zeg. Of ze nog met slopen met de gaten en dan heb je toch al zo op de grond geslopen. Oh, dan weet je toch een nood op, zeg. Oh. Even kijken of ze zoiets gaan water hebben. Alleen maar weer geen druppel water. Die gaat dat ding nog nergens aan, hoor niet. Maar goed dat de buren van alles in huis hebben. Oh. Wat is dat te betekenen? Die draaien volgens mij helemaal door met dat gedons met de inbreker. Oh, die Oh, jullie er schrikken? Oh, je gaat maar dat je hebt schrikken. Wat heeft dat allemaal te betekenen? Volgens mij draai je een beetje door met de gedons met de inbreker allemaal niet. Nou, ze zijn op alles voorbereid. Dus dat woord met pas op voor de hondje, dat sluit helemaal alles. Hè. Deze vannacht dat zal wel een permanente rat zijn. Dat gaat nog op leuk van de cavia, denk ik. Dan moet je maar eens opletten. Komt je maar eens bed. Mensen zijn werkelijk dat ik bang ben zoals een winkeltje. Kom maar. Rambo, pak hem! Ja. Kom maar met route. Ik hoor maar een bandje. Maar het werkt wel, hè. Grappig hoor. Maar heb ze trouwens mijn vrouw en mijn schoonmoeder gezien? Uw vrouw en schoonmoeder? Ja, maar die zijn al lang weg. Die gingen midden naar de ochtendgym. Nou, dat begint goed de dag. Hè. Ik dacht dat die boodschappen gingen doen, maar ja, we gaan alles zelf doen hier. Kunnen we de buurman toch een mooi voor de gek houden, hè? Ja, wat is het toch een aparte man, hè? Ik vind het inderdaad een bijzondere man. Zo ene heb ik verder nog nooit ontmoet. Smetje. Camping. Ik uitermate vreemd. We hebben toch niet zo'n nummer doorgegeven? Het is vader. Wat? Ja, maar dat is toch al zeker 5 jaar geleden dat we van de beste mens gehoord hadden. En dat was alleen omdat er geld nodig had. Ik denk dat er weer geld nodig is. Vertel eens, wat schreef er? Lieve kinderen. Oh god, als er dat schreef, staat het water op aan de lippen. En dan moeten we hem natuurlijk weer helpen. Nou, in ieder geval, het gaat goed met mij, zegt er. Ja. Wil graag even zien hoe het met jullie gaat. En kom jullie bezoeken op de camping. Er was niemand thuis, papa. Nou, dit is natuurlijk weer platzak en verwacht natuurlijk weer financiële ondersteuning van ons. En vervolgens zien we hem jaren niet meer. Zeg, kregen eens een geweldig idee. Oh ja, dan door de schouw huren. Wacht, eerst gaan we even eieren bereiden. Nou zeg jij, die vakantie begint goed. Pien in de ruk van het slapen. De beurs weg. En trap gewoon in een stroontje van de hond wat er zit te schieten overal. Hè. Maar dat pannenkoek heb ik te flink opgeschreven. Och Jannes, we bussen zich toch weer op in het regen. Ons toch geen avontuurlijke vakantie? Heb ik al boodschappen gedaan? Tuurlijk, jong. Belangrijke dingen die kunnen we nog altijd het beste zelf doen. Ja, maar ik heb zin in een lekker stevig ontbijtje. Spek met eier en een lekker sterke tas koffie. Dat geeft er wel in, hè. Het meneer vader, dat gaat de mensen. Rukst u dat ook? Wat? Rukst u dat ook? Nee, verder heb ik echt niks meer te wensen. Waar ik stinkt die, Jannes. Ze zijn afgeweten. Ik wil wel niet dat ze met die schoon de tanden in geest, hè. Dan stinkt dadelijk die ganse tandenhoer in de wind. Daar heb ik er wel echt geen zin in, hè. God, ik ben dat misselijk jong van die tegenover. Kom maar, weer gaan te eten maken. Oh ja. Oh. Heb jij dan net binnen kleine Jimmy een trap gegeven? En hem ook nog bij de oren gepakt. En hem ook nog
jongen. Jazeker, en ik heb Lies net geen gooi bij me nou en ik zei hij er een hele mol even langs gekregen. Wat is dat eigenlijk met u? Heb je er soms vroeger negatieve ervaringen gehad met beesten? Vertel me eens. Van welke beesten houd je er eigenlijk? Ja, dus dat is makkelijk zat. Een verkje, daar doe ik wel van, hè, want dan gaat een lekkere dikke schnitzel komt er vanaf. Reerug ben ik ook wel verzot op. En ossehaas is ook niet verkeerd. En zoer vlees, dat vind ik ook wel lekker. Maar ik heb een hekel aan hun. Ik ben vroeger een keer gebeten door zo'n groot bakbeestijn. Oh, ja. Maar nu ga ik u begrijpen. Ach, Want joh. daar ga ik u met helpen. Ik heb een paar jaartjes psychologie gestudeerd. En nu ga ik u en Jimmy op een emotioneel gelijkwaardig niveau brengen. Jimmy, is dat de pannenkoek van tegen of dat mormel wat over zit te schieten? Jimmy, dit is een hond en je moet echt niet zulke gescheld worden als mormel gebroken. Ik ga gewoon niet helpen. Hier gaat mij nadoen. Wat Kijk, gaat we gaan gebeuren? nu samen. Wat gaat gebeuren? Zet ik eens op de knieën. Oh, wat gaat Op de knieën! Wat? Wat gaat- Samen. Samen? Ik doe het vuur. Kijk. Zo. Kijk. Ja. Zo. Wat Kijk ze mee aan. heeft het te betekenen? Ik ben nu Jimmy. Wat gaat gebeuren? Wat zie je allemaal met die gewoe? Nou, doe moest terugblaffen. Doe moest Jimmy. Antwoord geven. Praat met hem als het ware. Probeer hem te begrijpen. En dan interesseert dat beetje poep en die zo'n dikke ogen niet meer. Als het dat zo, hè? Dus dat beetje poep interesseert er nog niks meer. Nou, dan weet ik het goed gemaakt. Jimmy. Ja, Sjoerd, hè? Dat doe je hier in de tasje. Alsjeblieft. Dan breng je een gepoetst truc. En dan kan zo een gat doen, hè? Nou ja, zeg. Het is toch een schandalige kerel. Nog niks te bereiken met u. Het stinkt verschrikkelijk. Afschuwelijk, wat een rotkerel is dat toch? Oh mijn god. Zo. Wat zit dat op? Zit dat er gewoon doet, dat ontbijtje? Oh, maar dit is niet zoveel bijzonders, ja. Een hoerijtje en gekookeitje en gebroodjes, croissantjes, melkjam, tia, honingschop. Ja, weet je, op de camping dan maken we nooit zoveel drukte over het ontbijt. Dat is een kleinigheidje, meer dan genoeg. Nou, dat mijn kleinigheidje, dat ziet er wel heel erg goed uit. Maar mijn vrouw die is ook bezig met ontbijtje. Gerda, Ja, Jannes. wie zit er met het ontbijt? Zit ik maar, kom eraan. Ah, dat is goed. Ik heb echt berghonger, hè. Ik wil echt een verken op uur. Kijk eens, Jannes. Die ontbijt. Ja, knakken, Lekker brood en water, joh. Precies, goed gezien. Is dat alles? Ja, ontbijt, dat is alles. Ja. Maar, Natuurlijk. Jam, honingworst, kia, spek, eier. Dat staat allemaal in de koelbox. Maar ja, dat heeft meneer droed gehad en dat ligt te stinken op de koelkasthoes. Mam, weet ze, veel goed lekker winkelen. Oh En dan ja? mogen we onze tas cappuccino drinken met een lekker stuk appeltaart. Met slagroom, ja. Ja, natuurlijk. Ja, Ja, oh, natuurlijk. gezellig, zeg. Oh, Nou, Jannes, ja. laat het eens smaken, hè. Zeg, jongen, hij doet dich in pans maar goed vol en rond. Als ze strak gaat zwemmen, dan blijft ze ook net lang genoeg onder op de boom liggen. Plup, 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 plup. Plup, plup. Kom maar. Plup, plup. Zeg, Muske, we worden het ontbijt toch weer ontzettend lekker, maar we hadden een beetje veel, moet ik zeggen.
Ja, bij die oefenprojecten maak ik altijd veel te veel klaar. Ach, moest ze zien. Wat is er toch ontzettend veel over. Nou, Zo lang eens even naar het koffiezetapparaat gaan kijken. Kom maar hier. doe dat maar, want dat is zo gek de laatste tijd. Jij ook? Zo. Nog over. Oh, dat is wel een lekker een beetje zeggen. Zo. Nu is het tijd voor ons deze. Gijsbrecht? Berke? Ja, Muske. Heb zich de etensbak van deze gezien? Welke etensbak? Ja, de wetsbal, die zilveren sjaal met de restjes van gisteren en van net. Jo, deze kent er zo heerlijk altijd van smikkelen. Zo, zie even bij de buren kijken. Voor zo'n mormel, ongelooflijk. Ik zou het bijzonder op prijs stellen als je er ook gaat voor deze zou durven laten. Zilveren bak, deze. En deze keer. Die lui van Veenstra die hebben nooit schep van erop gegeten. Maar zeg Muske, wat vond je eigenlijk van het plan om te wisselen van plek? Nou, ik vind het op zich een prima idee, maar als ik eraan denk, dat means. In onze caravan. Nou, daar kan ik eigenlijk niet zo achter staan. Ik denk, het is in ieder geval het proberen waard, hè? Och, nu moest je toch eens kijken. Het is echt geweldig. Mijn kleine Søren, die heeft met zijn 3 jaar voor de eerste keer een keutel op het potje gedaan. Is het niet geweldig? Maar ik vooral geen drukte. Weer hoeven dat niet te zien. Ja, maar ik ben toch zo trots op dat klein kruimeltje. Och, dat heeft zo'n fijn keuteltje. En precies. Och, dat Frans, even kijken. Kijk eens wat mijn Søren heeft gedaan. 3 jaar is dat pas. En dan heeft er een keuteltje gedaan. Maar heb je misschien een halve liter melk voor mij? Een halve Ja. liter melk. Niks melk. Oh. Ver gewoon vis vieren. Het is geweldig. Søren, Milan, Klaas, Jan, Therese. Kom allemaal op, we gaan vis vieren. Jannes, Jannes, we zijn terug. Och, wat is Jannes? Och ja, dat kijk, daar heb je niks gegeten. Wat raar. Daar begreep ik toch niks van, hè? Hij zou toch niet krank zijn? Ja, zo het. Nou, mam toch. Ik weet het ook niet. Ik weet het niet. Jannes. Zeg, dames. Nou, is nummer niet vrolijk. Maar heb je misschien ons lagersteengrill geleerd? En zit ik ons dat vergeten te vertellen? Nee, dat hebben we niet. Echt niet. Je mag dus ook gerust zeggen, dit is allemaal geen probleem, we willen er dan even in de computer zitten, hè? Maar als je toch bezig bent, heb je dan misschien nodig voor mij een kumpje meel? Ja, ik moest nog eerst de melk en het water en de eieren terugbrengen. Zet allemaal in mijn computer. Ja, maar heb je dan niet een kumpje meel voor mij, zo hè? Nou. Ik moest eerst het spul terugbrengen en dan kunnen we dan wel verder, ja? Toch soms even ook een splinternieuwe kinderfiets gezien. Het is spoorloos verdwenen. Heb je dan een kumpje meel gezien? En ook geen lagersteengrill. Oh, geen lavasteengrill. Oh, moeten we dat dan gewoon zoeken? Zeg,
En die meesten alles sieraden weg. Alles is weg. Dat heeft vast en zeker de klons van dich gedaan. Oh ja, dat denk ik ook. Want immers de kinderen uitscheldt en beesten mishandeld. Zo immers stelt vast en zeker ook wel fietsen. Allah was zijn grils. Ja, een gemeel. Ja, maar wij zijn al bestolen. Echt hoor, u hè. Kijk maar bij mam. Maar ik denk dat hij een band aan de gang is. Echt hoor. Ja, En maar- niet Jannes. Ja, maar dan is er echt wel wat aan de hand. Dan vind ik dat het tijd wordt om een crisisberaad te gaan houden en bij ons in de kern van te gaan vergaderen. Kom maar, gauw allemaal met. Maar nu heb ik nog geen kumpje meer, hè? Meel? Toen leent ze ook nog van alles en nog, hè, is het niet? Alleen maar wat ik nu nodig heb. Ja, maar dan heb je toch wel een probleem. Nee. Als je altijd van alles leent, dan ben je zeker bang om zelf te hebben en daar verantwoording over te dragen. Dat is die echte probleem. Nee, nu is mijn probleem gewoon dat ik nog geen kumpje meer heb. Nee, die probleem is dat ze bang bent om het te hebben. Wel. Nee, eigendom. Let gewoon op. We gaan een rollenspel doen. En doe best nu mij. En ik ben dich. Heb ze ook mail nu aan dit? Het gaat toch niet om meer, mens. Begrijp dat nu toch. We beginnen opnieuw met dat rollenspel. Doe best nu mij en ik ben dich. En ik wil dat Sjouke met die schoengeuteltjes van zeuren van dich lenen. Ik hoor Wat die doet ze keuteltjes. nu? Wat zei ze dan nu? Wat ik zeg, ik heb zelf wel keuteltjes. En die wil ik best wel ruilen met dit, normaal tegen mail. Begrepen? Nee, ik ken het echt. Ik begrijp het niet meer. Weet ze wat stoens moest doen? Ja. U vooral dat je gaat met te liggen bemoeien. Doe zelf hulp nu aan dich. Ga toe eens naar de psychiater in. Laat ik toch eens helpen. Maar ik wil haar helpen. Dan krijgt ze zo'n antwoord. Toen zegt ze tegen maar goed met die problemen. Mij naar een psychiater die uitgerekend. Oh, die tikker niet richtig. Ja, dat is nog een mail. Ho, wat moet dat hier? Heb je een kumpje mail? Mail, nee, ik heb een koosje moeder. Ik heb brood en bronwater, kan ik die leveren, maar mail heb ik niet. Nou, kijk eens hier. Och, Ug meer. oh wat fijn, dankjewel. Heb je dan misschien nog een paar appelen voor mee? Nou, ik ga ervan uit dat ik dat mail terugkrijg, maar ik Zeker. ben nu wel zeer benieuwd wat je die appelen voor nodig hebt. Ja, Loes, ik wil gerne een lekkere appeltaart gaan bakken. En ja, ik heb nog niet alles bijeen. Daarom kan ze nog wel een appel in de boven. Dan wacht maar heel even. Zeg, als die appeltaart klaar is, hè, dan even een centje geven, dan kom ik wel een groot stuk eten even. Nou, dat kan wel nog wel een paar dagen duren, want ik heb nog niet alles bijeen. Ik ben nog op zoek naar een oven. Nou, kijk eens hier. Appels, boter, vanillesuiker, kaneel. Nu wat je nodig hebt. Oh, geweldig. En die heb je dus daarna terug. Oh, dank je. Als ik nog een nodig heb, kom ik naar u. Dat soort lu. Dat jarret de ganse leven al bij elkaar ten koste van een ander. En ik weet er alles van. Ik heb een schoonpap. Dat is precies zo. Kijk dames, komt er even wel akkoord met het plan om te wisselen van plek? Ja, Jannes, we zijn best wel in voor een avontuurtje, hè? Ja, ik was van een avontuurtje, maar hoe gaat het eigenlijk om? Dat zal ik u even uitleggen. Kijk, we willen hier mijn vader voor de gek houden. Dus we willen hier bij u komen zitten en dan moet hier van ons faciliteiten gebruik maken. Luister, ja goed, dat willen we doen, maar dan wel onder één vuur, want is inclusief keelkast vuur, want we willen er wel niet minder van weer natuurlijk. Uiteraard, dat is geen probleem. Wat betekent dat allemaal? Nou ja, die kon weer komen bij ons zitten en we doen net alsof we weer op zwart zout zitten. En hier mocht dan inderdaad van alles faciliteiten gebruik maken. Nou, de camper, maar dan heb je zogenaamd ook ons huis, onze 3 auto's, het vakantiehuis in Toscane, de boot, zeg maar gewoon weg alles. Dat zal mij benieuwen wat vader zei, dat is er net huurt.
Zeg Loeser, Van Zanten. Dat geminkeltje, dat wat je deze noemt, hè, dat neemt ze wel met. Maar als kleine toegift wil ik eigenlijk aanbieden om de rest van de vakantie met te nemen. Wat betreft deze zijn we uiteraard akkoord, hè. Maar zo'n moeder mag je zelf houden. Nou kijk eens wat een prachtig mens. Ik heb er zelfs 3 jaar geleden nog in de Poes Bloemen gekocht. Ik kan me gewoon niet voorstellen. Wat wordt er gebeurd? Ze lag in het ziekenhuis met 3 gebroken ribben. Dat is niet zo leuk. Worden ze gevallen? Nee. Het wordt volle maan en ze vloog met de bezem zo tegen de kerktoren aan. Kunnen we hier even stil doen? Eerst even bijkomen. Ik zou willen voorstellen dat we maar alvast beginnen om eraan te winnen, want mijn vader die kan er elk moment zien. En ik ga ervan uit dat hier op een correcte wijze met ons eigendommen omgaat. Dat wordt niks met dan door. Dat geef ik je op een blijtje. Laten we in elk geval beginnen. Mijn vader gaat blijven. Nee, dat gaat blijven, joh. Nou, SpongeBob kan zitten. Niet? Ik ga dus even de koelkast wel eens even inspecteren. Hé, Van Zanten, hoe zit het weer? Weer? Weer, dat hebben we weer niet. Wel brandnetelthee, kamillethee, bronwater, karnemelk, etc. Nou, dan heb je die koelbox in nodig, dan zal ik je maar metnemen, hè? Eens even verder kijken in de koelkast. Hé, Van Zanten! Waarom is eigenlijk van die grote maden in de koelkast liggen, moesten ze met ons vissen? Mijn lieve mens, dat zijn toch geen maaien? Dat zijn garnalen, die zijn hartstikke duur. Oh, is het toch een barbaar? Hé, Van Zanten, wat is dit eigenlijk voor zwarte smurrie? Is ze over de datum meer of zo? Ik geef er maar een ooit niet. Wat doet je met de caviar? Hé, Van Zanten, die leverworsten mogen wel meer peperen, niet? En zo ze vaker af? Nee, maar nee, een heleboel het vrouw kreeg. Loeser, eet zoveel knekken brood en water als je wilt. Leven goed. Gerda? Zelf voor gekozen, hè? Ja, Jannes. Ja, dan neem ze even 2 glazen met. Ik zie dat je bubbeltjes wien. Dan mag een extra glas voor die moeder met. Ik heb ergens gehoord dat ze van alcohol dat ze er mooi van weers. Het is het proberen weer natuurlijk. Wat zit er eigenlijk op? Superieur, de Brut, de champagne. Rare mozelwien liet mij. En dat hoor, de champagne die we gereserveerd hadden voor zijn trouwdag. 60 euro kost die fles. Ach, Mieske, je kunt toch niet zo goed tegen alcohol, hè? Hey, Jackie baby, de wereld ik aan het zoeken. Ik hoor mijn vader aankomen. Hier weet wat ik te doen zeg, ja? Dan kun je het spel nu beginnen. Hey, dat gaat was echt het beleven. Hey Jackie baby, ik het zien.
kijk eens, even bij de kids langs. En voordat het avond is, zitten we in Parijs, kopen we die haute couture een kletje. Wat hoor ik toch wel van die? Kun je me misschien eens even uitleggen wat we dan hier doen? Du hast me gezegd, we gaan naar die huis in Toscane. En hoe loop ik hier bij de camping? Maar ja, het is geen enkel probleem. Vanavond zitten we desnoods in de Toscane. Hey, maar kijk eens hier. Wat ik voor de kinderen gekocht heb. Hè? Wat ben ik toch weer de manager? En wat hoor ik toch van? Als je maar heel goed begrijpt dat ik hier niet lang wil blijven. Maar die andere dingen was ik allemaal beloofd heb, hè? Dat ik allemaal die mensen ken, zo Parijs en zo. Dat is toch zeker wel hoor, hè? Dus dat Chickie Baby niet alleen in Parijs, maar in Londen, in Milaan, ik ken ze overal. Zal ik tegen het schat zeggen? In de United States of America heb ik ook contacten. Hollywood, ik aan mijn vuur. Wat is het toch in het Chickie? Zeg, pap, hallo. Wat fijn dat ze er was. Hoi. Ha, zoon. Hoi. Oh, 5 jaar hebben we Ah, nog niet gezien. Wie is het met zich en wat hebt ze al net iets gedaan? Wat zit hier raar uit? Ik bedoel, wie bijzonder. En wat zit hier crisis geworden? Dat is toch eerlijk gezegd al een aantal jaar aan de gang, maar fijn dat je ook opmerkt. Zoet zich Osnedes aan die vrouw, vriendin, collega, secretaresse voorstellen? Chickie Baby, dit is mijn zoon. Kees, en dit is Truus, mijn schoondochter. En Chickie Baby heeft hij ook een naam. Ja, natuurlijk heeft Chickie Baby een naam. Chickie Baby heeft Jenny, mijn Chickie Baby. Ja. Hallo, Jenny. Maar we vinden het in ieder geval heel erg fijn dat ze naar ons her wil komen en dat ze ons wil komen helpen. Hè? Helpen? Ja. Wat is er aan de hand dan? Ja, zie ze dat dan niet? Het is niet meer dat we zomaar van de champagne of zo kunnen genieten. Hè? Dus dat is wie dat is, hè. Ik heb het zo druk, hè. En ik heb zeker 300 man een kerstfilm gelopen. Overal lopen ze modeshows en ja, ik ken natuurlijk gewoon niet alles en iedereen aan het houden. Maar dat van de champagne vind ik een goed idee. Hè? Ik denk dat ik de champagne maar eens even kan pakken. Ik weet nog wel wat er lekker hier, want dat... Pap, we worden nu hier. Ze hebben ook gekocht. Wieso heeft hij dat ook gekocht? Wieso zegt hij dat? Dit is toch allemaal van dich? Dich hebt ze toch alles gekocht? Ja, weet ze wie dat komt? Ik koop alles en ik huur alles en zo gauw als ik maar meen dat gaat aan de handen, strijk ik de beurs. En dan, ja, dat maakt me allemaal niet uit als ze het maar gehoord hebben. Ik denk dat ik toch even door de champagne ga halen, hè? Doe je best. Oh, wil ze het verloren of wil ze het lenen? Wat is dat voor een pieper? Of heb ze nou ook een lakij? Een beetje dimmer dan kameraden, dan noem ik dat gebied van dingen een keer even oranje, hè? Wacht. Ik zal het even uitleggen. Dat is meneer Haverkamp, dat is de nieuwe eigenaar. Eigenaar van wat? Ja, van het huis en van de fabriek, van alles. Nou, echt van alles. En hoe is het in Toscane dan? We hebben echt helemaal niks meer, pap. Echt helemaal niks meer. En gelukkig dat meneer Haverkamp, en dat is trouwens een echte gentleman, by the way, ons die tent heeft gegeven, want anders hadden we niet eens meer onderdak gehad. En het huis in de Toscane ook weg. Ja, dat kind ze nu bij hem huren volgens mij. Dat kind ze bij mij huren. Dat, een 4000 euro per week. Maar het is wel exclusief, want wil ze het zwembad erbij hebben, moet ze wel extra betalen natuurlijk. Tjoe. Ga toe eens even in de kantine een tas koffie drinken of weet ik wat. Ik moet even met mijn zoon onder 4 ogen spreken.